Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Where do we come from? Friesland, on Nederland. And I think it's time to sing it all together now. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet we mij hier op één peteer. En om tafel zit een man die ik tussen al een behoorlijke tijd ken. En dit weekend, Meisje Bands, een prachtig mooi festival del Zettersil in Drachten. Ik had namelijk over de Hoenekop en Emiel Olinne. Dit keer is hij net iets in eentje hier, maar hij had zijn grote maat Bouke mijn naam. En Bouke, zo weten de fans, is zijn hoen. Intussen een ier of zien oort. En ik trof Emiel, mooi is de best trouwens, welkom. Dankjewel. Ik trof die een tijd verlien. En zei we kunnen wel eens even een praatje houden. Oer en mij Bouke. Nou, hij is er. Ja, is er in beeld of net? Nou, dat was plakken we erin. Oh, Bouke. Tja, Ja. dit is hem. Ja, mooi man. Ja. Vertel het verhaal van Bouke eerst eens, Emiel. Ja, we hebben Bouke ooit gekocht in een echt in een opwelling, wist je wel. Marktplaats stond er. Nou ja, dat was sowieso nooit een hoenkeepje, wist je wel. En nou, er zie je wel een heel verhaal achter. Je kan ook nog bij een handelaar waar en die weer net eerlijk. En nou ja, dat is ook een heel verhaal. Ik zal je dat besparen, want hij bleek dus op mijn heel oren namen te staan. En die man die hier mij nam en die hem nooit betellen en die hier een mooi verhaal ophong van ik ga een grote boerenpleets. Maar hij ziet ergens in een kenneltje achter een rietjeshoes opsluiten. Maar ja, dat wisten we net. En toen kwamen we erachter dat er op moren namen stonden. En nou, toen had ik die man opbellen en toen had ik zei van ja, die hoen die is als gestolen opgegeven. Dus ik zeg, ik wil gauw mijn jildwebber om, anders dan jou ook die jongen. Maar ja, dat trappen er gelukkig, of jammer genoeg net in, zeg maar. Dus toen dacht ik, die grap is wel makken. Maar nee, hij is en letterkamerkrachten werd er echt op gegroeid is. En dat is net heel goed gang, zeg maar. Want als zo'n hoen in een huis neemt, als pup zijnde, ja, dan ben er wel een paar stappen bij er rennen mast om de vatte zwaring dat die hoen zich wat goed gedraagt, zeg maar. Wat hiest u hiervoor al hoen of net? Ja, we hadden voor. Ik ben altijd gek met hoen west, maar voor hem ging mijn Duitse herder die hin we adopteren en die wie al jongen of zo. Dus die hoen we net echt op te voeden. En ik dacht dat ik alles van hoen wist. Totdat ik hem kreeg, zeg maar. Toen een keer teken van, ik weet er helemaal niks van aan. Want hij wie net makkelijk, hè? Nee, want qua karakter, hoe is ze bekend eigenlijk? Nou, Rottweilers die had toch wel bepaalde nukken. Nou, als toen zeg maar, vooral, ik kijk een teef. Dat is een heel horen hoen als Bouke. En sowieso binnen het ras natuurlijk heel grote verschillen in karakter. Maar over het algemeen is best goed waaks vanzelfs. Maar ze kan ook wel vrij dominant zijn. Een heel sterk karakter. En Bouke is echt nog eens een keer heel intelligent, wist je wel. Dus dan op een gegeven moment dan gaat er wel een beetje de man uitheen, wist je wel. En dan botst het wat met de baas. Ja, en op een gegeven moment hij wil me bieden en alles. Nou, toen had ik mijn maat van mij bellen en die richt hoen na. En die maakt het hoen kleren voor het werk. En ik ben naar meerdere mensen die Rottweilers hier van, nou, hoe ga je hem dat dienen en dit en dat. En dus dan merk ik dat een heel prutte mensen die adviseren willen, maar ik heel prutte mensen jou nou ook verkeerd advies. Wat is de rustige fout, dit mensen? Jouwe? Nou, laat ik het oorsdraaien. Hoe kist de mist in mijn hoen? Ja, ze zei, nou, dat zei iedereen consequent wezen. En dat is wat prutte mensen zeggen, maar wat ze net eigenlijk begrijpen wat het is. Dus als toen een commando jou is, dan moet er daar naar luisteren. En bepaalde dingen zijn heel belangrijk. En wij prutte mensen de fout in gaan, is al, maar ik kom hier. Dat moet gewoon, als er dat jet, dan moet er gelijk bij die komen. En als er dat net doet, of er is een horen hoen, en hij luistert net goed, en dan zet hij die voor lul. Maar dan
dan moet er komen. En anders mag ze hem net losdoen, vind ik. Net marchanderen dus. Ja, dus mensen laten een hoen ook vaak vast te betierd los en dan roepen ze de hoen, maar dan komt de hoen net. Maar dan blijven ze maar roepen. En elke keer als je roept, maar de hoen komt net, dan verzwakt die commando. Omdat die hoen denkt, je roept dat, maar ik kom net. Dus ik kan blijkbaar doen wat ik wil. En plus, je kan een hoen ook net corrigeren. Als hij daar is, dan is er net bij. En dan maakt hem ook net op zijn vlekken aan dat er dan uiteindelijk wel komt. Want dan straft hij mij ook voor het biddy komen. Wist je wel? Dat zijn ook hele simpele, logische dingen. Ik heb wel eens het idee, ik kan ook voor het eerst in mijn leven een hoen. Oké. Dus ik zie ook wat iets meer om me heen. En ik had de neiging zelf, weet ik eerst sinds ik er voort me bij, dat we als mensen de hoen wel eens te vol als mens benaderen, bezorgen. Ik heb mensen soms praten, ik had toch gezien dat beest zijn. Ja, maar dat beest versteert het natuurlijk net. Nee, mensen hebben soms hele verhalen, maar het meeste is non-verbale communicatie. Het is een dier. Ja. En mijn succeshoen zoals deze is echt. Ik bedoel, ik ben van de positieve opvoeding. Dus daarom heb ik die hoen ook geleerd hoe het bier helden moet. En net omdat ik te lui ben om mijn eigen bier te helden. Een beetje. Het helpt wel, dat ik goed op de socials gaan. Alleen nog, ik wist ervan dat ik een baan met deze hoen opbouwen wil, dan moet ik dit soort dingen met hem doen. Dus een spultje doen. Dat hij, als hij zit en hij gaat zitten en dan jou ze een beloning daarvoor. Of doe zij alleen dat er het goed doet, daar groeit die hoen van. En dat is positieve training en daar ben ik 100% voor. Alleen nog op een gegeven moment kunnen dit soort hoenen op een bepaalde leeftijd komen. Wij ze denken van nou, ik kan wel eens even zien dat ik, zoals die maat van mij zei, dat ik wat carrière meidje ken. Dat ik, wat nou had ik het net nog? Of wat nou had ik, stel je voor ik ga hem bonken. En de baas die wil hem pakken en ik let hem in tossing zien. Hoe reageert hij daarop? Nou ja, en daar komt ze dus op een punt, waar ze toen net altijd mij leefde. Er komst. Want als dan die haan weer omloest, dan denkt die jongen, nou, bij genoeg. Dus zo doen we dat jaren. Ja, want doe hast geen bijen. Doe hier steekt nog net jij er een hoen. Leren op te groeien, zeg maar. Nee. Wat had het met die dingen? Om manier, er is bij een levend wezen bezig. Hè? Er is op een gegeven moment had er een beethoorn, een van mijn kameraden. En we zitten heel jong te praten. En die jongen die zit bij me. En die aait hem en doe die eens krek ik even. En mijn bouw in de ouder en het is wel goed. Maar zo'n hoen aaien, dat vindt een hoeners bouw verschrikkelijk. Want hij is een dominant beest. En er komt eigenlijk in één keer. Ja. En dat is... Ja, met mijn hoorn op zijn kop, zeg maar. Een vreemd persoon die komt zo op hem aan. Dus, en dat deed de jongen ook. En voordat ik wist wat ik hier hem in de hand beet. En die jongen die lukt weer om. En die zit vast. En ik, God alle Christus, wat zullen we hier beleven, wist je? Dus, nou ja, ik zal maar net vertellen wat ik toen die had voor de dierenbescherming mij lust, zeg maar. Nou, dan moet hij ingrijpen dus. Ja, ik kan beter letten dat dat net gewenst was. Maar ik hier toen zoiets van, we krijgen altijd een hele prutte visite hoe de vlier. En ik ben en dit en dat. En eigenlijk stond, dat wie krijg gebeurd. En eigenlijk, en je weet nog maar niet raad. En ik dacht, dit kan het. Dit kan je net ha. En toen stond ik dus op het punt om hem voor te doen. En ik ging een kameraad van mij, die zit in de beveiliging. En die ging een kameraad van hem. En die surveilleerde mij Rottweilers. Dus die zei van die hoen van die jongen. Want hij wist hoe die... Bouke is een ongelooflijk intelligente hoen. Wat hun zei ze... Hun trainen mij mechelaars. Nou ja, die ben ongelooflijk intelligent. Maar die jongen die zei... Bouke is boven gemiddeld van een Rottweiler. Boven gemiddeld intelligent, zeg maar. Dus ze gingen wel belangstelling bij die jongen. Ja. Ik kon het bijna op mijn hart verkrijgen. Dat wie ik natuurlijk nadat dat gebeurd wie. En die jongen hier er belang bij. Maar toen mazzel dus, wat we horen hadden. Want achteraf ben ik blij dat ik hem net voordien had. Want hier er bilutsen. Bouke had geen stut. Hij is coupeerd. En als een Rottweilertje wirklich geen stut had. Dan mij ze net voor examens en dat soort dingen. Dus dat wie zien. Uiteindelijk zien mazzel. Was dan hier er nou, ja... Dus, maar daar ben ik heel blij om. Ja, maar toen hebben we dus omschakeld. Dus ik had ontrain best mijn muilkorf op. Dus als er iets bij hoe de vliegen binnen, kist hem dat ding opdwaan. En dan hoest hij nergens meer druk om te maken. Nou ja, geen risico's nemen toch? Nee, en ik kan een kenneltje boeten maken van als er bij binnen. Dan, en mijn volwassenen wie het eigenlijk sommige types geen probleem.
Maar sommige types dan, en vooral mijn mensen die te... Hey, hallo. Nou, dan is er op een gegeven moment... dat koelde dus echt naartoe, wist je wel? Ja. Ze zag er van overdreven Hollanders. Ja, inderdaad. Dus, maar hier had er dus van... Had er mensen hoe de vlieg komen en die zei ze op een gegeven moment... Nou, kom maar en dan gaat er staan en dan... Slas mij, dus hier had ik van dominante aandacht, zeg maar. Dat, ja, dus er zit een gebroeksaanwijzing bij zo'n hoen. Hoe gaat die bal met die hoen? Want elke keer als het praat, dan... Ik zeg net als het werkwust, maar ik merk wel een oren toon in de stem. Ik ga zelf volop van die hoen leerd. Dat is ongelooflijk. Ja. Is het, hoor? Dus wat ik zei, ik dacht dat ik alles van hoen wist. Totdat ik deze kreeg. Maar dat is kennis. Maar er is ook een bon vreugde. Ja, ik bedoel, de zus een ander elke dag. Ja. Hè? Dus du bist loekst elke dag mijn man erop. Dus ik ga bijna... Ik zie mijn vrouw haast nog minder dan de hoen. Ik hou hem altijd bij me. Als ik op een zaak ben, ga ik hem daar mee. Nou ja, maar ook eens begrip intussen. Hoor. Ja, tuurlijk. Ja, dus dat wordt dan gewoon een denkje, want hij leeft net voor eeuwig. Maar dat is mijn hoen en zo. Als toen daar naartoe kiest, als het op een gegeven moment een hoen kwijtraakt, dan mag ik net om beginnen. Doe wie dat? En ik hoop dat ik nog volle ouder word mij als hem. Maar we hadden nou sinds een periode in oren een teef erbij. En ik dacht dat ik nou alles van hoen wist, maar nou had ik die. En nou denk ik van, ik snap deze totaal niet. Dat is waar, wist wat? Dus elke hoen is ongelooflijk verschillend. Ja. Dus, maar ik hou er wel van om in die psychologie te doen van waarom doet een hoen wat er doet. Ja. En hoe kunnen we dat verhoren? En toen kist dat op zekere hechten kist heel goed. Ik vond bijvoorbeeld, ik heb me altijd wel een beetje druk meidje. Als mensen, mijn oud nee, gaat het altijd weer over vuurwerk. En mijn hoen is zo bang voor vuurwerk. En dan denk ik van ja, maar het is schande, want die hoen die is daar traumatiseerd. Maar als je zeg maar daar wat voorwerk in doet, tijdens de socialisatie, dan kun je daar heel prettig mee bereiken dat die hoen op een gegeven moment, nou, mij hem had om tol worden, ik met hem dan blok om. Dus bam, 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 bam. En dan is het, hij houdt er niet. En Rottweilers ben ik vrij scotvast, zo nemen ze dat in de sport. Ja. Maar ik denk dat mensen iets meer aandacht besteden aan van waarom is een hoen bang? En misschien sommige hoen die ben sabo traumatiseerd en die ene hoen, Bouk is een heel makkelijke hoen. Ik zeg van, nou, hoe is die net druk te meiden, of dit mij net, of dat mij net, dan neemt hij dat heel gauw van mij aan. En weer die orenhoen die we hebben, dat is volle moeilijker om dat karakter nog te kneden, zeg maar. Dus dan mag hij op een gegeven moment bij Delja. Maar ik zou het mooi vinden dat mensen wat meer aandacht besteden aan hoen en vuurwerk. Zet gewoon een cd aan met vuurwerk, als het hem eten juist. Zo simpel. Dus hem heel zachtjes, zet het vuurwerk op, juist hem zien eten, zet er lekker te eten. En hoe die focus in mijn focus op één ding tegelijk. Hè? Dus het is of eten of vuurwerk. Dus lekker eten. Nou worden daar 60 met loeder. En dan lijst al een basis voor vuurwerk. Hoe belangrijk is die voor jou? De hoen, ja. Maar ik hou wel zoiets en daar ben ik heel makkelijk in. En dat is mijn mensen extra. We ben je rijden maar even. En hoe ouder als wist, hoe meer had er bij die wijfval. Dus ja, daar mag mij omgaan. En dat denk ik nog net hoe nee, maar dat komt vanzelf. Ik bedoel, je vorige hoen bij mij geslucht op. Ja, en toen de degen had ik daar hem gehoord. Maar dan hoorde deze week verder. Die hoen zelf weg. Tenminste, sommige mensen, ja, een hoen kind van zijn apropos wijs dat een oren hoen voortvalt. Maar ik vind mijn hoen echt wel mooi. Die ben echt vol meer in het moment dan dat ze nog jaren ompakken met iets wat er hier in gebeurd is. Weet je? Hij is er nog wel even, maar hij is niet op zien. Dus hij zit wat in zijn boomer-periode. Is dat een beetje bejaarden? Hier is dus jongens dat er hadden we nog even een blokje om had. En ik moet er nou echt om denken dat hij mij net te volle bewegen, maar hij mij ook net bewegen. Dus het komt nou heel precies. Maar als ik de volle mij hem die inhoud, want als ik bijvoorbeeld mijn bal dwaan, ja, dan is er weer slecht. En dan wil er wel. Alleen dan, als de jongens een blokje om, maar dan is het stram, jongen. En dan masseer ik hem eerst even 4 minuten. Eerst de heup voor en achter even. En dan scoort het er even aan. Maar ik kan nou dus... een oud man dus. Ja, ik ben nou met de bakfiets. Ik ga hem nou in de bak.
En die oren, die moeten nog prutter in. Die hadden heel prut energie. Dus dan ga ik Bouke in de bak en dan ga ik die oren de jonken. Nou, dan ga ik zelf ook nog wat beweging. En zo ben we dan met zijn trein op paard. Dus ik moet dus echt aanpassen. Ik met zijn voeding wat en hopen dat die stramheid van die heupen en het is natuurlijk ongelooflijk kut dat een hoen in zijn hollen nog oké is, maar dat het lichaam net met wol is. Dus ja, dan moet je op een gegeven moment een heel moeilijke beslissing nemen. Ja. Ja, als je een idee weet dat lijkt natuurlijk. Dat kun je nog net zeggen. Nee, nou ja, ik hoop dat het net een heel lang zit. Die voor die herder van u, die epilepsie. En die had een week lang heel erg les van zijn heupenmon. En dan kreeg hij meer aanvallen. En dus dat is haast een week of een week haast er dan zwaar voor. Maar die oren Millie, ik is misschien ook nog wel die liet zijn mops. Zo, ik hou die hier, hè. Tattoo, ja, mooi. Maar die werden op een gegeven moment samen min. En die wie doof en blind worden die. En die moest dan tillen. En dat wie op een gegeven moment een hoop hoen. Dus ik zei al steeds in de vrouw van ik zei, wie moet aan wonheid denken, hoe lang hadden we dit nog rekken willen? Maar omdat het dan in stapjes gaat, dan was het op een gegeven moment, dat kunnen we wist hoor. Dus, is het uit te stellen. Ja. Wat is het criterium? Te volle pine? Gewoon? Ja, en de kerst op een gegeven moment pijnstil is aan en dat soort dingen. Ja. Maar uit het lijden, om het zo maar zo te zeggen, te drukken, dan een kwaliteit van leven had. Dus dat bedoel ik. En daar ben je dus wel heel kritisch op, hè? Denk ik. Ja, als op een gegeven moment had hij net meer normaal rennen kan, ja, dan is het gebeurd. Ja, ik hoor gelukkig een hele nuchtere beste dokter horen. Want ik wie altijd korte kijken. Ik ken over het eerste hoen, vind ik fantastisch overigens. Maar die zei op een gegeven moment, dan kan ik weer met zijn kort horen. Op een gegeven moment weet op zijn eind. Als we nou nog leven is, doet het voor jezelf. Ja, net voor die kort. Nee, dat zei ze is altijd een beetje bijbelen van. Ze zei altijd van, het best heel egoïstisch als ze hem nog net een afspuitje list. Maar wanneer? Ja, hou maar op. Daar word je gek van. Nou ja, de volgende hier is nog zo'n als een feest verder. Het is alleen dat het wat stram wordt. Maar, kijk, per reactie. Wat is vaak te zien in filmpjes en clips. Ja, iedereen had het altijd op Bouke. Ik word dat ze van de Rutendel rennen en dan zit Bouke net te blazen. Hey, Bouke, zwaai even. Nou, maar in die bakfietsen vind je meestal echt schitterend om te zien. Maar one of the kind dus. Du hast meerdere hoenden gewoon. Ja, en een bijzonder geval of net? Ja, ik denk het wel. Maar het is de eerste hoen die ik echt opvoerd heb. Maar het is dus inderdaad wonderbaarlijk hoe toegat er is. Want ik ben bij hem onder de bak gegaan, omdat ik dacht van, wat ik zei van, ik moet een goede baan met die hoen opbouwen. Dus het kan net alleen nog van, oors best op een gegeven moment alleen mijn hoen waren. Nee. Af, niet, dit mij net, dat mij net. En dan wordt zo'n hoen die je daar op een gegeven moment kleer mee. Dus dan moest ik zien, dat is leuke dingen eerst doen. En zo'n hoen, het is een werkhoen. He, dus hij mag graag dingen voor de baas doen. En daar dan weer een beloning voor krijgen. En daar was een mentaal rijdt ze eruit put van. En dus daarom ben ik daarmee begonnen. Maar ik zag een filmpje op YouTube van een tutorial van hoe is die hoen bier hadden. En dat die een vrouwtje die dat voor. En ik verdomme, als ik hem dit leren ken, dan ben ik hier al de man, weet je toch? En wie 2 weken later, toen koelde het hele riedeltje. Dat is ongelooflijk. Even kwart, hoe pak je dat dan om dan? Ja, ik had er wel een tutorial voor maken. En ik wil mensen heel graag stimuleren om hetzelfde te doen, weet je toch? Want het is eigenlijk, het zijn hele simpele stappen. Alleen het is net heilig bier uit de koelkast. Het zijn verschillende dingen. Dus het is breng het blikje naar Mita. Dus dat is eigenlijk gewoon apporteren. Dat kan heel lastig. Sommige hoen haren net van blikjes beet houden. Nee, het is veel te raar. Het is zwier en glad. En Bouke weet nou echt dat ze stikken in en dat het lekker is wat erin zit. Dus hij biedt hem nou met simpele stikken in. Ja, een beetje echt slimmer dan wij denken. Hè? Ja. En het is even die koelkast die een meidje. Nou ja, dat is een doekloeken. Dat is eigenlijk heel makkelijk. Dus op een gegeven moment begreep hij van, dat blikje dat laai oors in de keuken, maar nou leidt het in de koelkast. En nee, nou zit hij doordicht. Maar ik weet hoe het riepen maakt. Dus dan ben al je stapjes achterwandelen. Alleen nog de truc is dat du must die maar eerst op 1 stapje focussen. Dus de rest eerst even. Dus daar is bijvoorbeeld iemand met een blikje bier brengen. Nou ja, maar sta je ook eerst, hoe zei je, wat apporteren laten. Dat is natuurlijk weer heel wat hoors. Maar als een hoen apporteren kan, dan kan er eigenlijk een blikje van die helden. Dus dat is de eerste stap. En je moet erom denken dat het elke dag 4 of 10 minuten met hem oefent. Sommige mensen zijn, dat is zeker 10 te volle. Dat ik de hele dag met die hoen waan ben. Maar ik zei van, als net 4 minuten daar met die hoen spenderen kerst, waarom haast er dan niet in? Snap je? Ja, of
op een sloop voor beveiliging, dat is heel wat oors. Maar ik vind als toen een hoes... Ja, maar dan nog vind ik persoonlijk, als je een beest hebt, maar je de verzwarg je. En Ja, een beest verdient nee. er altijd aandacht. Ja, nou, een waakhoen is wel een ongeval. Als je hem Ja. op een sloperij had, dan lijst hem in het hok en nacht door hem los. Ja, dat is het leven van een alleenig. Als je een hoen in een hoes hast, dan, en er komt visite bij die thuis, dan moet je die hoen echt dingen leren en hoe het er met mensen omgaan. Maar dan moet ze gewoon luisteren, vind ik. Dat vind ik belangrijk. Hè, dan moet je net dat in de door en er komt een rot bij elke gelijk bij die omheen springen. En dan moet je manieren leren. Even zien, hoe kwamen we weer op? Blikjes bier. Ja, blikjes bier, Helly. 4 minuten ijs. Dat was voor die hoen. En ik merkte om bouw dat ik 4 of 10 minuten ijs met een stapje dwaande weer. Dan merk je op een gegeven moment het gaat goed. En op een gegeven moment wordt het wat minder. En dan rijdt je zijn hersens wat oerbelast, zeg maar. En dan moest ik gewoon ophouden. Maar ik merkte bij Bouke, als ik dan de orendijs weer begon, dan wist die stap daarvoor perfect. Of zelfs nog beter als de dij daarvoor. Dus dan begreep ik gelijk wel, oké, we gaan dit weer doen. En ik met dit doen. En als ik dat doe, dan krijg ik dat. Ja, heel simpel. Mooi man. Ja. Ja. Prachtig, die boor met Bouke. Ja, Bouke is wel bijzonder, hè? Wat dat betreft. Van het Ja, verhaal. dat is een heel speciaal beest. Dus ja, dat zie je van je leven nooit bij vergeten. Nee. Maar ja, ik hoop dat ik heel oud word, maar en dat er nog heel bijzondere hoenen op mijn paard komen. Ja. Hè? Maar ik zou nooit zonder hoen willen. Nee, want dat wordt die vreemd bloed het behoen. Nou, ik wil wel meer dieren hebben, maar ik ben ook nog midden in de stad. Ja, nee. Zo'n beetje. Wat zoest erbij wel? Geiten? Nee, toch? Geiten, skiep, alpaca's wel en hinders. Ik wil heel graag... Ik vind hinders fantastisch. Weet je wel? Die kist ik zelf willen leren. Die bezig me zo intelligent en het lijkt me zo leuk. En vooral, ik vind het prachtig om met hoen te werken. Ik prutte mijn kameraad van mij Dwane West om met die hoen wat voor te bereiden op beveiliging en speuren. Mijn bouwkering heel prutte die speuren. Hè. Dan die bij een schroothandel hier in Leeuwen en dan verstapt een baltje. En als er daar kwam, dan omdat een hoen had altijd een associatie met een locatie. Dus als we daar komen, geven we dat doen. En dan, zodra er die hal binnenkwam, dan herken ze hem net bij waarom. Maar ik moet die bal, weet je wel. Maar dan staan er 2 kerels, ik en mijn maat. En als er dat dan van had, dan staan en die hoen, die tapt heel in op die energie van u. En dat vindt die hoen fantastisch, wist je wel. Dus dat had ik een prutte met hem. En hij speurde een prutte van die megalaas eruit, ja. En wat echt heel bijzonder aan hem is dat als je iets verstoppest en hij moet dat opzieken, dan hij vergeet zijn taak net. Dus als er het net vinden kan, dan zie ik het er nog een hele uur of een uur terug. Omdat hij had zijn focus op zijn opdracht. Het zil en het maat. Die oren van u, die zegt wat verstop je. En dan is ze zo en dan zit ze vlinder. En dan is ze fort. Weet je wat? Dus die had een volle kwartere aandacht. Ik vind het mooi, hè? De verschillende karakters en persoonlijkheden. Naar... Ja, die hoenen die maakt alles eigenlijk bijna weer oor zo aanpakken als met hem. En met hem ken ik wel dat ik hem even aanpak. Hè? En dat dat even menens is. En dan hoeft ze hem net zeer te doen. Maar er moest iets oerbrengen van, nou, dit is ongewenst. En dan snapt hij het heel gauw. En dan luistert het daarna. Hoen, misschien nog ooit nog eens geiten, skiën of hinders. Hinders. Wat was nou toch doet heidskip? Om heid te worden. Ja, ik een heel proto toch? En dat doen we nog steeds. Ik ben geen rollenprogramma, dus ik hoef je niet spraken verder. Maar, Nee. maar het vaderschap, zou je dat liggen, denk je? Nou, ik had eigenlijk nog een beetje een perfect leven, vind ik. Dus ik jou mijn leven een heel heeg cijfer. Nou ja, rock'n'roll, best vrij. De hoen pakt in de bak. Nou, we hebben wel hoen. En die zus van mijn meisje die het gym bij had, die had altijd nog wat extra aandacht voor die hoen. Nou, klaar. En ik vind het echt heel mooi. Ik ben 2 keer omke, vind ik prachtig, weet je wel. En dat doe ik met mijn omke steeds. Ben ik slug mee en doe ik alles voor. En ik had nog wel vriend mij bij. En ik had een kameraad van mij, daar ben ik elke tonsje. En ik, ja, zelfs als afspraak mocht hun niet zo komen, dan nemen we dat de USA. En ik denk, nou ja, dan spreiden we dat een beetje, wist je wel. Maar ik denk, nou ja, de hoek is zelf net om te beginnen. Ik vind het wel ballen, zeg ik. Ik zeg, hoe allemachtig druk ik het altijd ha. Maar van alles. En wat ik echt mooi vind, wist je wel. Dus ja, nee, het is... Kan je ergens voor, eigenlijk? Ja, maar had een vrouwtje me zei, ik wil graag bij. Dan gaan we dat doen.
Ja, zo ben ik dan ook wel ergens hoor. Ja, ik kies me mee alle kanten op, maar ja. Ik ben altijd een beetje in het moment, jongen. Dus. Ja, zelfs met dat soort beslissingen. Ja. Zoals wat het leven die brengt. Zo het komt. En mochten erbij komen ooit. Maar ten net zei Ja, maar dat woord verdwaan, ze komen net vanzelf. Nee, dat is weer. Maar Lil, maar daarna kost het nog volle meer moeite om het spul ook nog wat opgroeien te laten. Hè? Dus, Ja, waar weet. Ja. De vrouw had nog een ook, die is 18 jonger dan ik. Dus, Nee, maar ten net zei ze van ik sluit dat uit. Ik moet er net aan denken dus. Nee, helemaal niet. Nee. Ik zoek ook wel met mooie vrienden, denk ik. Ja. Zo het komt. Ja. Ja. Hoe is het met de burg? Maar de burg. Ja, best in als 40er. Ja, het is woord zo. Ik wil hier echt niks over praten. Maar mensen verwachten dat misschien net achter me. Maar ik sport nog regelmatig wel wat, wist je? Ik denk, eerlijk zijn, met al die optredens en energie die stoe in de hoenekap en die carrière-tekst, daar had het ook wel nodig, denk ik, om een beetje fit te blijven. Ik denk het wel. Ik denk dat het maar. Ik doe het eigenlijk omdat ik het mooi vind. En alleen ik merk wel dat ik volle gauw wat blessures heb of zo. Ik kan ik weet, maar ik had een laatste keer op Hemrik. Nou, dan ben ik altijd met Bart, de drummer en nog een paar kameraden. Ik had gewoon de werkbank, het lasttoestel zit daar. Daar hing het een bokspoeder en daar is een drukbankje, wist je wel. Dus we zijn eigenlijk tussen. In de garage ben we aan het trainen altijd. En dat vind ik hartstikke mooi. En dan hoef ik net om te klein en mijn sporttas. En zo'n sportskwal iedereen die op de vingers. Maar we zijn gewoon lekker doen. Laat ik het zo zeggen. Alleen we hier een optreden gewoon bij SCRV in Sportplaza. En we zoeken na die tijd even naar Canet, even naar Beppe Beest. En ik hing hem goed om. En ik denk van nou, ik klim daar even terug heen. En een beetje de man uithingen. En ik ging op mijn plaat. Dus dat werkt een beetje hoor. Ik stond mooi voor lul, laat ik het zo zeggen. En ik pleur op mijn arm. En dat is nou wat zien wie alleen. En ik had er nog last van, wist je wel? Dus ja, dat zal ik de leeftijd wel wijzen. Begin wat te krijgen. Ja. En op een gegeven moment komt op zo'n leeftijd, zeg ik al niet, maar dat is al wat we praten. Misschien mag je dan ook niet meer het Rutten klimmen, hè? Maar, Ja, misschien mag ik dan ophouden van drinken. Maar dan kom ik echt net op dat soort ideeën. Wist je? Wat zit je dan oor in Miel van me? Dat zie je niet verliezen? 15 niet verliezen in dat opzicht? Ja, heel geleidelijk. Ja. Nee. Het zit net een complete persoon van maar op bepaalde vlakken doe ik het wel wat rustiger om. En we zijn een stukje minder rock and roll dan we vroeger waren. Ik ben ondertussen getrouwd. Dus toen we krek met de hoenekap begonnen, ja, dat was echt pure rock and roll. We gingen altijd met een oud camper. Zelf rijden, we hadden altijd wel een entourage mee. En ja, we hadden 50 versnelling, volle bak. En overal sliepen bleven. Ja. Dus als een festival is boekte, dan bleef de camper daarachter staan. En dan gingen we een afterparty met de vrijwilligers. Dan kwam de gitaar weer uit de koffer bij. En dan die een wiel achteruit. En dat hebben we in kroegen ook wel dingen. Bij bepaalde kroegen die huis nooit wegboekt. Die zeiden, we komen nooit weer van die laag af. dan belden ze van de buurt. Ze waren een game tegen. Ze zeiden, we zijn al tegen die kutcamper van de hoenekop. Wel 5 keer oproepen, maar ze willen net. Nee, dan gaan we wel vreten metjes voort. En dan kwamen snijden metjes weer thuis. Dan gaan we, weet ik vol, gaan we vreten metjes. Dan rijden we naar Bitgem. En daar speel je in de hele nacht feest. En dan gaan we voort naar de 10 door de dag. Onderwijs ergens een omelet op heli. En altijd trainen vol met knakjassen. En dat wie vaak, uw maaltijd, dat konden we dan een beetje voorthaffelen. Een blik knakjassen, broodjes erbij en mosterd. En, ja. Nog steeds knakworsten? Nee, geen knakjassen meer en we gingen altijd naar huis. We hadden een chauffeur en we hadden voor de merchandise. Maar we zijn nog wel altijd... aan het begin van dit hier hebben we een paar keer gezien dat we met een aparte auto komen. Maar als de les die treden we op met mooi werk en zo. En als dan juist hoe vaker de jongens spelen matten. En die gaan heel veel leven als wie dat hebben. En die stappen in een busje. Nou, die maakt vaak 2, 3 uur, 2 heel. Ja, maar die gaan nog volle mensen uit het hele land terug, hè? Ja, maar die komen ergens en alles, die hoeven nergens om te denken. Alles is klaar, gitaar is gestemd en die stappen erop, door een optreden gaan we voort. Maar we zijn altijd maar de hele entourage in een bus, een jonge man komen erin. En vaak ben er ook nog wat extra auto's. De laatste tijd gaat er echt een weekend een heel 14 man crew. Maar dat zijn al die mensen die helpen mij. Die gaan crewshirts, die doen echt wel huis wat. De ene maken wat foto's, de andere helpen bij de merchandise. En de andere die spelen dus wat mij. Of het is maar krijg wat die in het waan wil.
En, maar die ben mij voor gratis drank en een leuke jongen. We hebben een groepsapp, er zit wel 40 man in. Denk ik. Dan zeg ik, nou, we hadden van dit weekend nog. En dat vind ik dus zelf ook nog steeds leuk. Want ik ga natuurlijk wel bands mij maken in hun ontwikkeling. Dat was toch steeds zo'n mooi werk op een game. Maar dat zal ongetwijfeld ook als een lekker zootje begonnen wijzen. En op een gegeven moment wordt het wat professioneler. En dan gist met je vrouw in het bus en dan list je ergens af en dan gist weer om de hoes. Dat is vaak een normale ontwikkeling in een band. Maar dat is bij hem dus net zo. Ja, maar Je bent nog meer aan het zien en je bent onderwijs. maar we worden heel starig een beetje professioneler steeds. Ja, maar de familie Hoenekop komt nog steeds wel met optredens. Ja, dat is eigenlijk echt iets... Maar dat verveelt dus net? Dat verveelt juist net, omdat... Nou, dan kun je direct zien opzien. Hè? Ik kan ook bijvoorbeeld dit hier zijn van wie zit vol. En dan had men, ja, maar we hebben hem in de agenda. Hem zit nog net vol. Wanneer zit je hem vol? Hoe hast je hem al ik volbij? zit vol omdat ik dat weekend vrij heb. Ja. En dan zei Bart, ik wil graag naar dat concert. En ik denk, ik wil even een weekend met de vrouw voor. Dus doe maar, zolang het voor zwaar is, dat is net te vaak voor het best. Dus maar de hele band 24, 30 keer in het jaar. Nou, maar dan is het voor mij, ik ben de hele week. Meestal denken dat ik de hele dag dronken op bed lees. Maar ik had echt wel hartstikke druk altijd met de Hoenekop en alles wat daar omheen zit. Het is heel georganiseerd, want toen bent volgens mij de enige professionele kracht van de band, toch of net? Nou, Jeroen Eck, hè. En, Jeroen Eck, ja. Ja. Alleen, het is voor mij dus na zo'n week. Ik had eigenlijk, dat weet mensen net, het wordt 3 of 4 dagen in de week eigenlijk een kantoorbaan, wist je wel? Omdat ik zei nou, van ik doe het management van de Hoenekop. En later ben ik met de hand bezig, maar ja, het kon net hoor, dus ik doe dat. En van groot deel had ik ook wel plezier in. Alleen dan is het voor mij wel zo, wie zaterdag is of vrede jong spelen matten, dan denk ik, ben je lekker voort. En dan ga ik in de bus zitten en dan loop ik een blik bier in, dan gooi ik mijn klomp op het dashboard. Hoppa. En een sigaretje gewoon. En denk ik, nou, dan mag je weer een lekker uitleven. En dan, na de tijd, dan zitten we nog even, wist je wel. Dan rook altijd naar een baap komen, even weer een beetje rustig te worden. Dan zitten we nog even na te kletsen. En dan is het wel lekker, dat is toen net de orendijs gelijk bij mast of zoiets. Wist je wel? Of dat wij in een busje stappen mast om. Dus. Doseren dus. Ja. Heel erg doseren. Het mag leuk blijven. Ja. Maar ik heb wel het idee dat zouden we het nou doen, dat we dan hier vooruit kennen. Want iedereen had er nog een ongelooflijk wil aan en iedereen verzint het er goed aan. Dus, maar het enige waar ik wel mee zit is dat ik al behoorlijk tinnitus heb. Oei. Ja. Om beide kanten? Ja. Oei. Ja. Hoe lang is dat al? Ik kwam daar in de coronatijd achter. Ben ik mensen die beweren dat het van het vaccin komt? Dat weet ik niet, ik net bewijzen. Maar het voelt me dus op, want voor mij is die piep een heel normaal vertrouwd iets. Want ik maak zo muziek van al mijn 14e. En dat wie altijd standje sambal en alles versterkers zo goed mogelijk. En nooit geen eerde op me. Dus na elke bandrepetitie van al mijn 14e ga ik de orendijs piep in het eren. Van elk optreden ga ik een piep in het eren. Van elk concert waar ik heen geweest ben, ga ik de orendijs een piep in het eren. Dus dat is heel normaal. Ja. Alleen nog in coronatijd dacht ik ineens, ik ga een weekend geen lawaai om eren hoor. Maar ik ga nog steeds een piep in mijn eren. Dus toen kwam ik erachter dat ik dus wel tinnitus had. Ja. Alleen nog ik ga een gehoortest niet en dat is heel nuwer. Mijn gehoor is nog wel aardig goed. Maar ik kan wel een piep in het eren. Ja. Dus dan moet ik eigenlijk maar van die een eerdenkje spelen. En dat had ik bezocht, maar dat... of eerder op mijn... Ik vind het verschrikkelijk. Want in hoeverre zit het die in paard, dat die tinnitus? Had het in verschillende gradaties? Ja, nou, het is zoals Justin Joen eigenlijk lijkt. Het wordt wel botter, wist je wel. Maar ja, ik ben wassen niet en ik ga lezen, het piepert even, maar ik ben vertrokken. En op het moment dat ik wekker wil, dan heb ik mijn bed uit en dan is er actie. Dus dan ga ik geen les van. Dat bedoel ik, dan had ik geen les van dus. Maar ze zeggen ze wel van het wordt nooit weer beter. Het kan alleen maar minder worden. Dus ja, dat zet hij wel aan het denken. Alleen als ik een optreden met eerder op me doe, of van die in eerdingen, dan steen ik, als we een oorloer het spelen matten, steen ik een oorloer lang te balen. Omdat ik gewoon net, dat is net zo als ik het wend ben. En dan moet ik voor het publiek eigenlijk een toneelstukje opvoeren van, ik had al de maters naar mijn zin. Speelt die zelf? Maar ik inwendig ben ik ontvlokken. Ja, en dat is echt zo'n kutgevoel. Dat is toch gewoon, geen aardigheid om die optreden haast. Nee. Dus of ik moet het leren, of ik moet oefenen. Maar dan moet ik ook mensen hebben die me daarin helpen. Die zeggen van,
Maar ik hier zo'n bakje kocht voor 6 bankjes, zo'n draadloos bakje. Ik denk, nou ga ik een goeie niet in. En ik stond te spelen en ik hapert dat ding even. Dan denk ik, godverdomme. En dan denk ik wil geen tieren Latijn om mijn lichaam te houden. Nee, maar de hoenekop is dicht op het publiek. Het is interactie. Nou ja, Ja. we kennen al je de hoenekop. Ja, dus dat is wel even een dingetje dat ik zei van ja... Riem, je wordt een raar dilemma. Want ja, ja, misschien dat de mensen mij luisteren die denken van... Emiel, wie weet hoe we dit van die oplossen moeten. Maar dat zou een heikelpunt wijzen kennen, ja. Want als ik dat net leer, maar die dopamine... dan kan het wel wijzen dat ik zei maar van... ja jongens, het kan het meer. Nee. Dus dan zeg ik ophouden maar. Voorlopig net hopelijk. Maar ik snap die punt. Ik kan me voorstellen, dat stel wel eens... Ja, nou ja, als ik zei, ik leef altijd wat in het moment. Dus, en weet je wat het is? Ik ga die eerder op mij. Maar op het moment dat we beginnen, fort met die dingen. Nee, wieken wel. Ja, inderdaad, hoor een keer. Je hoort een keer. Je hoort net. Ja. Nee. Ja. Nou, je single. Ja, Stekpeel. sterkpeel. Ja. Ja. We letten maar naar weer. Ja, het is hoenekop, hè? Ja, het is, maar ik voor mensen van het is hoenekop, maar het is eigenlijk weer geen hoenekop. Nee, En, nee. We jaren aan even de muziek, maar het is weer volle bak sterkpeel en het gaat over piemels en dat soort dingen. Nee, het gaat net hoe piemels. Wij gaan het willen we. Hoe sterkpeel. Ja. Maar het gaat hoe spreekwoordelijke piemels. Dus dat is een synoniem voor wat oors. Bij de knip eet natuurlijk. Ja, maar Ster, de film. klopt, ja. Waarom voor dit nummer kun je? Ja, het is een heerlijk nummer. Derm aan even, dus lekker op tempo. Ik jij het ook voor het live. Ik denk, ja, dat kan in elke feesttent wel met mij gaan. Maar wat is het verhaal hierachter? Nou, ik heb een oornoemer dat wie van Doggy Dog. En hij noemt van Doggy Dog. En ik heb dat zo. En ik denk, hé, wat zou het vet wezen om zeg maar een soort... Nou, dat we die coupletten worden rapt. Om zoiets en dan oer ster, wist je? Dus ik denk als ster als thema, dat lijkt me gewoon leuk om te doen. En nou, zo hebben we daarom begonnen. En er is nou meer een beetje een country-achtige blues, een beetje southern rock-achtig. Ja, een beetje swampy. Swampy, vooral omdat Freddy de Zwerver, die kan heel goed moelharp spelen. Ja, en dat in combinatie met wat rap-achtige teksten. Ja, en het is eigenlijk wel leuk om even mij wat meer instrumenten... We come from Friesland, wie ook al een oor noemen dat we ooit dienen hier met piano en sadrien. En hier zit dan die moelharp in. Goitske van Goitsens jong mij. Ja, die kan saas jongen, hè. Battery Wieringa. De kan liek merken, die zong musicals en alles. Dus die gaat achter zijn microfoon staan. Dat knalt ook liek uit, wist je? Ja. Werk je nog steeds hetzelfde met de opname van zijn single bijvoorbeeld? Qua studio-opnames. Jeroen mixt zijn werk. Ja, doet er ja. al een hele tijd, maar dat doet hij, vind ik, fantastisch. Ja, dat kan Die steeds ontwikkelt zich beter. ongelooflijk. Ja. Nou, en we leren steeds meer de kunsten van de studio kennen, zeg maar. En ik had mijn studio in het hak, in het hoes. Dus we kunnen opnames zien. Dit noemen ik het had, toen weer het was saai, toen weer sneller. En er zit een heel proces achter. Ja, dat is wel geinig. Het is al gauw hoer, maar we zijn heel serieus met dat. Maar een beetje meer compressie op die keul, wist je? Maar ja, dus en op een gegeven moment dat noemen kleer. En dan zei ik na een oefensessie... dit keer had ik de jongens verrast. Die dachten dat ze kwamen repeteren. Maar ik stiekem de hele drumstel uitmaakte en alles klaarzetten. Dus ik zei, jongens, we gaan opnemen. Verrassing. Dus, maar ja, dan klappen we dat er zo op. Is het bot verhoren, Trodieren? Dat proces? Was nog steeds, je kent steeds meer de trucjes. Nou ja, als je de tiert is ik verhoren. Vroeger was het heel normaal van, doe maar eens een album. En in aanleiding van het album brengt je in die weekend daarvoor een paar singles uit. Maar ja, een album, dat is niks meer. Of er is niks meer. We komen aan bij mijn cd. Maar nu is het ook meer een ding van, dan brengt ze een single uit. Dan brengt ze nog eens een single uit. En nog eens. En dan op een gegeven moment haar nummers. En dan kunnen we een album komen. Maar ik wil eigenlijk beginnen horen hier. Bij Dwanen mij de lezen we iets van... Nou lezen we 20 ideeën. En al 4 nummers die al wel klaar binnen, maar die moeten goed werken. Dus ik wil eigenlijk mijn nieuwe album beginnen. Maar dus dan, we hebben een stuk of 4 singles uitgebracht.
We komen van Friesland, mooi Frieske zaterdag jong. Ik maak je die deur, de brood in de brand en nou stekpil komt eraan bij. Dus er hoeven nog maar een paar nummers bij. En het mooie van een album is, de hoest net alleen nog hits uit te brengen. Hè, dat is een album is voor iedereen om naar te luisteren. En de singles, dat moet voor het grote publiek leuk Ja, zijn. nog clipje erbij, het hele verhaal zeg maar. Ja. En, maar we hebben een paar nummers lezen waarvan ik denk, ja, die ben net geschikt als single. Maar die ben wel heel leuk van op een album. Dus dat is een beetje de manier, De tijden verhoor je wel heel snel met social media en hoe lang mensen er zo aandacht van haar. Dynamiek is ontvroren, hè? Ja, maar ik hou het altijd in de gaten en ik doe altijd lekker mee. Ik wil, ja, het is, maar ja, de kist de tijden net verhoren, het komt zo het komt. Dus zolang de curly maar een stekpils is. Nou, dan mag ik maar even draaien. Dit is hem, stekpil. Zinnen en wilde kunnen prutten tillen. Ek al is dit leven bij vlagen een strijd. Boervrouw zei dat het beter gaat. Zolang de kul die maar als een stekpil zit. De kul wat die steen als een stekpil bliksem. Als een stekpil. De kul wat die steen als een stekpil bliksem. De hassers met het oor. De kul wat die steen als een stekpil bliksem. Als een stekpil. De kul wat die steen als een stekpil bliksem. Wist te vaak is mijn hart al brutsend aan die bad boys. Voelde ik me onlutsen, ik weer slap. En ik zeg het net helder, zocht altijd weer een mansje voor mijn vochtige kelder. Maar ik ben net meer benauwd, ik ben een powervrouw. Denk er maar om dat ik die net zo op die bek jou. Ja, een single van de Hoenekop. En het mij duidelijk best dat het een Hoenekop nummer is. Stekpil. Mooi delset. Albums en dat soort zaken komen letter nog wel eens even. Het is in ieder geval wel een mooi reclamenummer voor het Hoenekop Festival. Joert, Emiel te gast. Ja, en ze ben erbij, hè? Freddy en Goetske. Die ben erbij. Die zal ik erbij doen. Ja, want doel is hier, die is de Hansjegouwers vol gas zullen optreden. En je had een 3-daags festival ervoor maken dit keer. Ja. Waarom 3 dagen? Vanwege het succes gewoon? We dachten dat we die Radse dag huren, dan kunnen we dat beter. Gewoon 3 dagen deel zetten, wist je wel. Maar het kost het nou wat, het spul er al hierin. Hè. Nou ja, ik denk dat we dan zaterdag en Esje, die Snijns, die hinnen we normaal altijd nou voor de band. Zeg ik dat goed? Nee, we dienen normaal Oudijs voor de band, jongens. Meen ik, zaterdag dat is voor de band, toch? En dan was het net, Leeuwen, die Snijn, die rent het best. Het is net normaal meer. Al je berichten en ik denk dat het bijna uitverkocht is voor die band. En de zaterdag gaat het nou echt heel hard. Ja? Vreedbloed wordt achter. Dat wordt gewoon een heel gezellige jong. Maar de zaterdag is direct uitverkocht. Dat zien we nou al. Het gaat nou echt heel hard. En die Snijns, dat ging gelijk het al hutsen. Want we gingen verleden hier eigenlijk voor die band. Nou, dat die ben daar uitverkocht. En ik hier mijn mailtje. Och, in uw band worden ze graag bijwijzen. En dus ik denk, nou ja, dan hebben we dat nou echt. Dan kunnen we Santje 150 lollyfretters kwijt. En dat wordt aan de chaos, jongen. Kent er zelf al in? Zo. Ja, Santje 150 kennen we in die tijd. Olderen nu. Maar ja, Mem gaat ook mij natuurlijk. Hij gaat misschien mij. En ze komen gelijk in een groepje zelfs. Ja. Dus ja, die kaartverkoop gaat heel hard. Ja. En dat ook de rest van het festival, het Hoenekop Festival, tussen een behoorlijk begrip. Wie dat een beetje het idee toen je met ooit oprichtte had van wij willen nog iets van een festival doen gewoon. We brengen cd's uit. De eerste keer wie in de Westermar, de tweede keer wie is toen bij wie in Dokkum. En tenten voor 2000 man. Daarna gingen we in WTC, zoek ik WTC, Meisterwelte. Ja. En het wie al hier van huizen kan een beetje grutdwanerij van wie kunnen we die sporthal vol krijgen. Chirurgisch even. Ja, chirurgisch even. Maar daar waren we eigenlijk nog lang net om taart. Dus het wie elke keer stress van iemand meer kaartenverkeer. Jongens, dan kan het echt net uitwist. Hoor. Dus dan op een gegeven moment heb ik zei van ik ben je klaar mee. We doen het in die Duna. En die wien krijgt ons verbouwen. Die kon dan... Oh shit, daar leidt er, hè? Bouken. Ja, Bouken. Past hem helemaal. Mooi nou. Ja. Die auto Die auto. Maar in ieder geval... ik denk, ik word die stress niet meer. Dus ik ga naar je Duna, die komt om 650 man. Nou, vanuit die tijd ben we elke keer uitverkocht. En nu is het de laatste tijd, verleden hier, eigenlijk, dat iedereen, gewoon zoveel mensen nou ook sneuwen omdat ze net de bijwijzen kon. Dus toen dacht ik van, ja, nou mag we eigenlijk wel grutter. En om eerlijk te wijzen, het is net mijn ding, van die grote festivals organiseren. Ik vind het net leuk om te doen, laat ik het zo zeggen. Omdat het gewoon een heel prettige regel. En ik zit weer meer in mijn kantoor.
Ik ben lekker in mijn werkplak doen. Ik heb 4 auto's en ik word er graag een sleutelje. En ik wil graag dit meid, ik word dat. En ik kom maar net uit dat kutkantoor bij. Dus, maar Claire, het wordt wel een hartstikke mooi feest. We doen er wel alles aan om er echt iets moois van te maken. En nou ja, dan zullen we nou eigenlijk wel hoe het gaat. En misschien kan ik ook hier inhuren die mijn dingen wat meer doen kan. Dat ik wat meer naar de achtergrond kan. Is dat wat? Los litten? Uit handen, ja? Ik leer het steeds beter. Ja, ik leer het steeds beter. Nou ja, je hem als een band, maar door ik als persoon, je had zelf al je dingen. Self-made man. Met de hele Nou groep. ja, we doen eigenlijk nog alles zelf. Ja, de boekingen, merchandise, de opnames, alles door hemzelf. Ja, alles. Ik ga een stage erin voor social media. En die had het nog heel goed onder de knibbel. Dus ik denk dat ik die aan misschien wel een beetje inhuren moet. Want dat er aan het voort is, dan ben ik er wel mee aan. Die had het heel goed bij. Weet je? Maar ja, het bleef ook stage erin. Dus het gaat net altijd goed. Nee, en ze gingen wel een keer. Dus Ja, dat is echt zo. Ja, dan was we niet in een werkje, wist je wel. En dat is, ja. Ja. Ik zie je trouwens, dan zit je in mijn prachtig mooie viskerspetje. Oh ja, dat is ook wel, ja, dat is natuurlijk. Maar wat we nou bij Waar is je handtekening staan daarop? Die lui. En op een gegeven moment dan steek ik even te verkeerpje en dan ben we dronken. En dan zeg ik van, schroeven wat op die moeder. Dus op een gegeven moment rent iedereen met zijn ding op. En de handtekeningen en kijken spreuken erop. En, Bewaarst u dingen van de oranje? alles. Tenminste, dat beziek ik. Nou ja, maar... Als we naar merchandise had, dan gooi ik altijd in denk gelijk apart. Want ik hoor ook krijg als Gene Simmons. Hè? Die had dan een heel museum. Maar ja, Kiss merchandising, dat liep het niet mooi. Dat ik op een gegeven moment een keer ergens wat meer ruimte had. Dat ik het dan al ophing en uitstallen kan. Ja, dus er hing eens wel om dat soort dingen dus eigenlijk. Ja, ik vind het mooi om te zien. Want het is een hele collectie. We hebben altijd wel wat doorgekeken dingen. Dus, Ja. Doet de hoenekop voorlopig de hoenekop? Zat je hem door met je fjouwen, de festival, de cd's? Ja, er is geen één bij u die erom denkt om dingen oors te gaan doen. Nee, iedereen is gewoon, en dat is al jaren zo, we hadden onderling gewoon echt heel goed regelen. Waar doet wat, waar krijgt wat. En ik doe het meeste. Daarna Jeroen. En die krijgt ervoor betalen natuurlijk voor wat het doet. En die andere jongens die... maar ja, als je eens een clipkop nemen kennen, of matten, dan ben je daar om de tier dat we afsprutsen hebben. Als we een optreden hebben, er is nog nooit iemand te laat geweest of net komen opdagen of zijn ding net dingen. We hadden nog nooit, net één keer, dat was bijna net leeuw, we hadden nog nooit één keer één chagrijnige kop in de bus hangen. Iedereen is altijd op skik, iedereen had er nog doen. Uniek. Ja, daar ben ik heel dankbaar voor. Ik kan je niet voorstellen. Nou ja, je had zelf ook dienen uiteindelijk. En blijkbaar ga je met onderling zak goed regelen. Net alleen misschien de zakelijke afspraken. Maar we houden even rekening met elkaar. Ja, en dan moest een ander leren kennen. Toen Jeroen kreeg in de band kwam, dat ben ik even. Nou, we winnen met zijn trein, dus dat er al jaren. En er komt een in. Nou, dan is het al even uit balans. Maar dan moest ik gewoon, soms moest even het zien tellen. En denken van, ik denk hier even hoe nee. En dan hadden we het de letters weer eens even hoe, is het? En doe nog plannen, ambities? Of was het al een beetje Ja, jongen, ik van alles. Ik heb meer ideeën dan stier. Ik ga naar de limousine, die wil ik ook wat opknappen. En dan wil ik aan mijn trouw rijden. Dat lijkt me schitterend. Het is meestal de mooiste dag van hun leven. Dan maak ik het voor de keer weer. Dus dan lekker pakken of net? Maar krijg wat de klant wil. Maar het is wat roeg, dus het is voor de roegtrouwer. Ja, maar ze die vragen, kan het met pak dan... Dat kan zeker, ja. Dus dat is speciaal tegen roegtrouwers. En zo'n strik te 4 gaan of net? Nou ja, als je alles aan het prijs alles is te keer. Maar, daar ga ik het. Ik zou echt een cursus doen kennen. En dan kan ik mijn snack trouwen. Dat lijkt me echt geweldig. Emiel de trouwambtenaar. Ja. Dus dat, maar ik ben echt nog douane bij een script voor een serie. En dat is gebaseerd op een man die ik kind had. Die leeft nog niet meer. En dat is zo'n bijzondere vent. Maar die man die kon het zo ongelooflijk mooi vertellen. En ik had zoveel verhalen van hem ga ik opslaan in mijn holle. En ik ben begin van het jaar op vakantie geweest in Thailand. Met mijn vrouw en mijn vrienden. En op een gegeven moment, ik lig op bed. En wiet is nou legaal in Thailand. En ik kreeg zo'n ding op rood. En ik lig op bed. Ik kon niet slapen, maar al die verhalen die kwamen in één keer binnen. Dus ik wie in mijn holle eigenlijk een hele aflevering van die serie aan het schreeuwen. En toen had ik de hele dag zitten. Dan had ik alles opschreeuwen. En ik had het script voorlezen naar Janko.
En hij zei, het is briljant. Je mag wat met doen. Ja. Dus ik moet aan zijn sjen dat ik zoiets van de groen krijg. En dat is eigenlijk echt wat ik graag doen wil. Minder organiseren, minder op kantoor zitten. En meer bedenken, creëren. Ja, mooi man. Heerlijk, de leefst. Wat een energie, fantastisch. Dankjewel. Drok, dat met jullie werden. Zeker bij het festival van het door. Het Hoenekop Festival is dit weekend. 3 dagen feest in de Tinte, XXL. Doel eerst een Jetty is het Hansje Gouwers vol gas zullen optreden. Maar natuurlijk de Hatek zal zelf wezen Hoenekop. Maar Emiel, leuk dus te wiesten. En Bouke. En Freddy en Goitske, hè? Goed als het tegenover. Ja, mooi man. Alvast een heel soort succes. Ik produceer met Bouke. Mooi dat ze hem even mij hist. We net zoveel muziek draaien, maar we draaien toch nog even vol gas. Die gaan een nummer maken. Sjoerd die Vriezen. Met een heel grote Frieske bekende koppen erbij trouwens als clips. Dus een kist op YouTube zien. En succes het weekend, jongen. Ja, dankjewel. Hou vol en geef niet Ik op. begin vol gas. En de keul stiert dus een stijgpil. Maar gewoon aan dat dan kijken naar bloed die zelfs is werd het ongeert. Nee, je als oude dieren, het maakt het je niet uit. Het gaat te loon op het eerste plak, zo nemen we ons besluit. Ik ga